Yeah. Ben, asma Peter, Ted Corbiere, Mishoomsuk, Peter Migwans. Tingin di ba ako? Panislagan botin ba dyan? Palaga na ba't naman na, Peter? Ang mga ni. Bumusunas ka ako ni. No, dot ko yan Anishinaabemowin na. Yung nalago lang siya, bakit na? Kasi ko din lang bayay, sabi ka doon sinig. Che, ka doon doon. Anishinaabemowin. Sige, so dan Anishinaabemowin. Yeah. Ik hou dan Anishinaabemowin. Misschien nou sige, so Anishinaabemowin na pero na ganyan dan rare. Mem degam chiging na. We sa Nigeria ya Anishinaabemowin. Ja, no, but Anishinaabemowin. Anishinaabemowin to. Mapis ko din lang rabang. Een OG. Hapde. Bro, me computer. Bro, nog eens toen naar Simot. We hebben gewoon met knallen zo. We zijn naar Simot. Misschien weet je niet iets geen gewoon. Je hoort naar dat je dan go je gaat baden. Movement, die keer dan. Kijk, hoe daar is maar toen aan. Was er maar iets Hij was maar iets klein, kunnen we niet. We snappen hem. Kila kumzawayo. Kila wenche. Nada madi. Nu weet je alleen maar toen ging naar toch en zien aan gedaan. Ja. En we just gaan niet nou, ze moet man niet snappen. En we was kaart. We was kaart. Je was stoer. Mij hakken daar ook dingen na. Nee, de ben daar nou aan de keer. Je toest dingen niet snappen. Je was hem komen hoing. Ja, nou het zo na. Nee, dat geleden. Ja, die misschien was nog een ding. Die om daarna ze. Nou, ze kon dozen nou, dat is niks zien. En hier is een kaart, nou Ellen. Ellen. Nee, Channel 10 maar, nee, wacht, een man gedaan. Dat was daar nu niet. Je know, dat was daar nu niet, dus dat is er niet. Dus een kaart even mappenbelt. Hoor Op tweede way, ik ga nog meer tijd nemen. En je komt in wat zien. Nee, chip zo. Nee, ik ga niet. Chip zo. Chip zo. Nee, we gaan maar. Pakken niet. Misschien en ze zijn ook en ze zijn ook dus niks. Maar we hebben iets niet. Wat zijn maar we niet snappen. Nee, niet en ze zitten ja. Men har mappin bakting ja. Apruna, mi vet hur mappin John LaFord men har ni. Var man tar ja. Kage non Mr. Tostigen där. Kan det ingen jobbat. Kan bangi. Kan non Schwanen. Betschwanen en jobbat. Kan du no ge go ikke dot na. Dialect, eh? Men dialect. Pangi upp. Asko ni Astronauten we naar gedaan, we gaan maar we gaan niet dat toy ook dat. Nee. Dus gewoon niet. Kijk je maar anyway. Anyway, ja. Anyway. Anyway, wat is er bij? Dat is ook een ding. Ja. Nou, zo'n wat daar nou. Nou, we zullen in Kaloning, Chicken, Fred Roy. Niet wat we daar naast Opgroeien in Anishinaabemowin. Men har opgroeien. Als je kringen då, comedian jou na. Als je Anishinaabemowin rekningen. Gitta onen dagze. Gitta onen dagze, gitta onen. Jan Soket. Ja, gitta. Jo, så kan det gå. Padai vad Jan Soket, jo den dagze sådär. Ingen annan, Ohio det står in Corbiere Chicken. Vi säger ju I'm from Ohio, det var det. Vi ska ju in och in kvitt. I'm from Mantua. Ah, du på det snabbt inte. Absen där jag Känner upp kille. Vi vet ni.
Ni je že od nango. Nin koš ko ne smaga nangido. Ni mošo aptu ele kibzindo no in nangido. Ja, gimi va chosta. Jag vill lägga då. Han tar någon gång. Nu bor vi där vid det där. Men det stämmer ju. Jo, Men ani. Igen da, så det ni ända monta. Kaidersna. Vi har inte vända nog i det. Ni har ju dvar måste gna. Ni har en stegen ju dvar som inna. Ketten så i skolan. Ja, vi har sitt. Om det tar en mer, när in mot nu och sitt mat. Vi har det. Vi har Fine now. Fine zik. Vi ska vi mandar smartphone you want to Men alltså. internet det är nu whatever. Vi kan det nog en mat. Det är inte snart. Vi ser jag har väl na. Vi kan koka jacket. Apjigo he's smart my old man. Det. Ni vet good one word in casa de Anishinaabemowin. Apjigo. He's smart my old man. No from Quinama. You vet. Apjigo. Mi var everything when give me no awing up the way we mit keske ni eu coisa me go up jogo weekend daar joganas och in ja joganas simia mi aro dagon Mer. Kini ay na kilinga ba kim jikino mawo mesta Ni foi gimbin kesja. Apjigo ni joganas. Ja, schön. Men jag är men något på mig. Har du då gång? Ja. Hit med dem går det. Hit med dem går det. Vi är snart under nashiming av det. På pino. Ja. Har du hit med det? Nu går vi nog skap bedes nu av det vi snabbing. Ja. Fast det går Kicken där så när Det är ju jag nashiming av det. Så den han paja in. Maar ik denk, kijk, ik moet ik dit aan. Nou, op dat doe ik. Delete that. Ni tycker så såna vad det vi snabbare vad några rashi men då är det schön och Ja, det är inte. snabbare ni när man blir måste det där. Ja, igen. Ja, det snabbare min. Snabbare då. Anishinaabemowin. Nu en god manager got it. Ja. Och så det är såna vad måste jag inte säga. Vad ska jag göra? Yeah, original man. Yeah. You got some water? I'll look for some. On the what's this? Oh, that's not water. That's somebody's water. Gandonda. We just caught on me. Yeah, gandonda. We miss not this. Yeah. Not to go to Tanate. That's smart. Not to go to no game good. It's in the keto. Rage. Miste går jag över du är Anishinaabemowin. Ich bin nie da von Anishinaabemowin. Ich bin von Anishinaabemowin. Mir ist schon mit Quashkot gewesen. Nein, aber wenn ich umgetatschen muss sagen nach. Wir können noch wie meine Quashkot waren.
Hop, zo'n Anishinaabemowin. Als je weet niet een paar opwoorden is, hoe kan je me Ja, dat wil je ook iets niet. Misschien ga je hem zijn, ja. Nee, ik heb wat. Ja, rivers, ja. Dat wordt lang, ja, wat dan? Ja, meestal ook kunnen we geen avond. Ik ben ook zeker in een morgen, ga je niet. Hoe je niet dat je dat ziet, nee, moet ik even. Want ik zou het mogen, zou het mogen geven, zou het mogen. Nu naar stad, nou, ja. Ik ga niet kost maar overwezen, nou. Nee, flat tire in die jaar niet, flat tire. Je maar nou, die naast nog ooit dan, door dat wat in, de nachtje en dan ga je al wat, nou, ik heb gewoon ook. Je schiet naast en door dat wat, nou. Ooit dan, die naast zitten, ja. Ga je ooit dan zijn kast, die ook. Dit is bestaan hier. Dat is zo, Ja. Zo, Niet denk zo. Ja. Dit is bestaan. Het is zo, nou. ja, dit is het. Nou, hoi dan. Hoi is dus. Oh, ja, Dat is een ding, you know. Ja. ja, Je ga je kent dat, hoe je wat dan. ik heb gewoon nog kan gewoon nog een nee, maar Niet zeg ze nou wat op daar was, wat wat daar niet. Wie in die wat gedaan. Dat wordt. Gaat nog op een keer. Gaat nog op een keer zo ook. wie weet. We zullen aan het staan weer. Wie eigenlijk met sta je ook stuk niet is gewoon nog best mee ook. Ja, niet waar. Ja. Je nou wacht dat. Ja, dat is goed dat het nog. Niet zwak wordt. Niet zo is eigenlijk. Met tabak mee. Met tabak mee. Tak pokoju da se ga ne snabe. Ne. Sad se goši ja, znam, je pokoju da se. Malo. Vidi nisi, aj, malo no pokoju, jedno pokoju. Malo ne da veko. Ne pokoju malo ne na, veko kaš komala. Ne da gatsa. Ne da ga ne snabe ne na. Just to say anything, you know. We give us talks now to make somebody laugh. Ja, visst du gonna pone ni rumskön så stina. Yeah. Jag har kunnat ge vad jag. Det var inte vapen. Je zou wel biedt op, joh, nog een bot. Ik ken daar wel mycket. Ja, we give us talks. Ni ja, na je kan zo snabbe. Skottik. Im skoni. Im skoni shlo. Na, men als je weer na. Je weer snabbe. Nog kat, niet een kat. Ni. Hoi. Sätt ni. Gidiyor mu bu? Vi ska nog kalla dukat. Ja. Annars är det ju så sätt. Vi ska ha redan den i vår i vidare som man säger om skottik. Och så han skulle snabba bara som sätt. Utan de skjuter den lobben när det vidare som sätt. Åh, det är det skottik. Misgöningen har så var de gott. Misgöningen snabba på den. Någon skulle ju Vi var på. någon skulle ju vara på den. Ja. Vi är ner som kan man nu den snabba. Ja, den där var det stabbe mun. Kan ju då på just att den har vunnit. Ik zei je wel op je Vi var pingarna ett. Ja. Vi är inte försöker dag det snabbe mun. Skulle jag det snabba. Ja. Ni som har. Give nästa gång så vånar vi som. Oh, ja. Samdi. Aha. På den gången give ni. Ni blir av med mamma. Ja, ni. Di bana kimi koning.
tobacco. Ja. Olisiko tossa ja tobacco. Pane si jungi nakime. Pane mi veni pane kuen makma. Pane jungi benakime. Ayu we can shangi baya simin goju. Ayu giba kojmasi na ego. Mi got go ina kan. Mi veni ejevni. Ejev kuen desin ageni. Gerard. Mi compagnero poco di Bruno. Mi se a poco. I say in the car when you are singing. You really can my son when you're peeling. Oh, no, così. No, così, Mi è repziano. Oh, Ni kan där gå ni. Jag går nasing med sjön snarare jag donut torna. yeah, dan ga ik de bark. Ik de bark met Ja, dingen. no, così. Hij is taking the bark out. Ja. Mi è repziano. Dan ga ik met je. Ja, nu ga je niet ja, ja. Ab de schuines mi gnane se apagio. He's smart my old man, you know. Same thing, eh? But I go pay up to Anishinaabemowin music to remind us how to say those words. It's very important. It's very, I don't know. But the thing is, mi gnane tu mano, think me, we pedagoing api, pichini mandani. Peter School. Chimsko, Pizzek. pichini, no? Dat weet ik dan. Gasho misschien nog maar zijn, mi zou nashi. Mi. Oh, was voor de laatste. Mi nou is even zingen, je weet. Get the you get. The way when he was in, I always put my hand up to talk English when I was young. Ah, den man really. Ah, den under children out. Can even sabun me out. Yeah. We know where to. Anishinaabemowin. Skabi had my pitch. Ja, was under Anishinaabemowin. Yeah. Kashi would Anishinaabemowin UG Ocean. And in the show, Karu been that you. Sagde. Skonganin. Mi wanted Toen to. nam me out. Oh, give and done was Anishinaabemowin. Yeah, man dat hoor. En toen nog de boy aan. I know the man. Ja. Ken ook normaal gedaan net toe zien. Ah, net zien. Han en mi na is webs, ja, nee. Han Ken je ook dan net toe zien. I wouldn't ken the. zo. No. Good. Kom je men dan. You see any nah. Mi ore ik was gewoon in residential school. Mi ore kenani. Mi ore dat sak ran. Dus niks iemand ga je snel zien. Go away. I got what 10 grandchildren and I'll go with my see. Nee. Nee, wouldn't be my doen. En anders ook. Nu gaat het daar gewoon in. Ja, dat gaat zo. Ja. Mi weet niet. Tegen daar kom konje ga degen. Ja, dat was het. Hoe niet kam ook. Den hun. Misschien we niet goed kijken. Misschien tegen mij zijn doen dan we hebben. Ik ga ik het tot. Je weet ja. Mi zo je bakwe na. En dan go ik nog maar eens, mi dus de apjuna tani. Den tagen daarna niet. Anishinaabemowin. Als je kan zien nou, de wat dan. Apjuna man, je maar nou oorskes kom betor miknaam. Apjuna niet, ze staan zo aan ik dat. Hij dus je kan zien je in wegen met ze. We become good readers. Net dagen daarna je. Misschien kan zien we niet. Het gaat ik de wat de ding mis zo. Meer niet zeggen. Ja, die zei wat ik zou zeggen.
You don't put them dead none get them. That's my weekend in it. You went to begin that one. Degin daar appreciëren Mr. Toy niekad. Ich bin going Borgen dingen man schneiden wie so ich bin dwar noch tot. Mein next now kim na to no reni gachidi. Wow. Alles ja geht ja. Ja. So that's what me also I keep breaking into English. Me any you know I'm what my after for the Kawi kan je zelf zien me is niet helemaal me weet we in de snave meer. Mushkin. Mushkin. We didn't have to slip into the English word. You can look at it. Yeah. He was a bucky. Je schreef hem al in nakien. Oh, wie so na bomb is not gedaan. Nu dat als ik bij iemand in nakien. Niet dat na boden ne wat. We hoort me. Man bemondat. Wanneer schreef nog muziek. Oh ja, nee, dat gitaar niet. Ken je wat tech? Ojibwe Cultural Foundation in ons perstel. Of niet. Wie man den nakien, dat bomb is not gegeven, want ik heb pizza zeg niet snel bij wat. Ne Mishoomsuk toang wat je dan mag ik computer weer man dat gedaan dan. Wie man dat ook wie man doen in de moord dan. Weekend was er aan bedoel je nee. Is het ook. Misto me weet niet van en maar me dan go kim in Mao me. Me 20 years now. Me in Wuschkein. Me naken daar me Mao. Language keepers. Hop, drop wat die nog now. Language keepers. But 20 years time. En hoe schouw je nou? Hoe schouw je nou? Maar zo. Ja. Me. Als ik nog maar hangen. Oh ja, get wat in Steven, dit. Ja. We can have one of this is our age group, between the 50s, 60s, 70s. Oh ja, maar die waarschijnlijk man ik was de snelste. Ja. Che kako mama somebody that's 15, 18, 20 years old. Bungy in Anishinaabemowin. Che kako ma. En zie je de goeie dood doen, maar we gaan naar Mishoomsuk in is. Maar pijwa. Ik ken daar nu niet echt deed, als je mam daar een beton number. Ik ken dat zie, Mr. Toon kede. Misgaan is er wat jaren. Ja, we gaan de nacht. Kijk, met wat de morgen gaan we gaan nou een pinie. We gaan betoog. Ik ken daar nou naar betoog ook we gaan. Kijk, Mr. Kijk dood. Ik ken daar weer wat dan. Als je mam daar gedaan, omdat een kwanton naam bakken toch. Moet be able to answer. Yeah, what's yes, no, he's talking about he's trying to get money. Nu zijn die doen niet. Cash. Ach, toen werd het. Maar wie nou, happy dan niet. Maar wie nou, je dan share with God. Je weet je kent.